het vertalen zijn? Ja? Dat zijn we, ja. Vertalen. Ah, ok. Nagamos sa palavra de oração. Laten we in gebed gaan. Nos vamos cabeça. Laten we eerbiedig zijn. Nada de amor, danke Senhor, ave dia. Lieve, lieve Vader in de hemel, Sim, vandaag vanmiddag por três nós juntos que não ave para nós por adoravo e alabavo de espírito de verdade. dat u ons bij elkaar hebt gebracht om u te loven en te prijzen in waarheid. Agora que nós também abre a palavra, guia nos de dia tata. Nu dat we uw woord gaan openen, we vragen uw begeleiding. E também para o Espírito Santo por usar-me e nosso irmão Alva também. Dat de Heilige Geest ons allebei kan gebruiken, Assim é que a mensagem por chega. zodat het boodschap kan naar voren komen. Tudo que você quer para mim, papi, Senhor, põe isso na minha mente. Alles wat u wil dat broeder Steven spreekt, dat u in zijn gedachten kan erin zetten. E lo que não te mister, legame no papel. Dus wat niet nodig is, dat het buiten blijft. Nós te pedimos, tata, com guiança do Espírito Santo, We vragen de leiding van de Heilige Geest. em nome de nosso Senhor Jesus Cristo. Amém. In de naam van onze lieve Heer Jezus. Amen. Amém. Bueno, nós está contente um dia mais, nós chega de casa, Senhor, ave. We zijn nogmaals blij dat we in het huis der Heren zijn. Se nós podemos compartilhar junto. Zodat wij samen kunnen met elkaar delen. Ok. Kiko eigenlijk de idee die het ministerie aqui. Eigenlijk, wat is het idee van deze ministerie? Ok, dus Robbie B nos offline ponia assim aqui. E objetivo nota maneira qualquer outra igreja. Oké, laten we het zo neerzetten. Het doel is niet hetzelfde als zogenaamde andere kerken. Ok, lo que nós queremos de dia te preparar ainda. Wat wij erin geloven is om mensen te voorbereiden. Juist, panang por também vira uno por hibe evangelio. Zodat hun ook één worden, zodat ze het evangelie kunnen brengen. Juist, meneer nós mira ave, hobby maneira Jaden. Zoals wij vandaag zien, net als die jongeman Jaden. Sim, depois Surumang também te bini, Joshua. Straks zal zijn broer ook komen, Juist. Joshua. Ideia tá panang por seguir train para depois não vira evangelista nan grande para Deus. Het idee is dat ze blijven oefenen, zodat ze grote evangelisten straks worden. E junto com outro hobby nan, outro ende grande nan também. Assim nós proberen fuerte den Senhor. Zodat niet alleen de jongeren, maar ook de ouderen kunnen sterk worden in de evangelie. Correto. Dus nós não te queremos ding ende so stil de show, pero junto nós te vive over aqui delante. Wij geloven niet dat één persoon de show stelt, maar dat wij allemaal samen het woord van God gaan verkondigen. Ok. Bueno, vim back to het tema Samson y Dalila. En Quem mula mulina? teruggekomen naar het thema Simson en Dalila. Wie is degene die de molen gaat draaien? Molen gaat draaien. Dus nós te vai estudar sei ave den escritura. Vamos bij den wees nang capítulo 3. Dan gaan we dat bestuderen. Dan gaan we zoeken dan in rechten. Juist. Rechteren, ja, sorry. Okay. Rechteren even. Juist. E primeiro segundo nós te parar na primeira reina tem mi primeira reina. Primeiro segundo nós te parar na juez nan 3 versículo 1. Als we kijken in Richteren 13. Zo waren we vers pantalla. 1. Zo waren we rato riba pantalla. We kunnen even hier op de scherm kijken. Camino se mira 2 Coríntios 6, 4 tegen 7. Dan zien we ook 2 Corinthiën 16. 6, 14 tot 17. Permite que é texto não, é persona me policia. En een Bijbel. Ja, kunnen Ja, jullie dat is zelf gedaan. in jullie Bijbel lezen. Juist. Dus, er is een universo mesmo jugo desigual, com incrédulo não,
pa sombra que compromisso justiça tem com injustiça e que comunhão luz tem com escuridade of que harmonia Cristo tem com belial of que com creyente tem comum com incrédulo. Então, no versículo 17, você sale fora de mim de não e separamos o mês, Senhor da bisa, e no místico lo que tem puro e lo me recebimos. Ok. So, Deus aqui na está mostrando-nos, Kiko, o mês tem separação. Dus wat laat God hier zien in 2 Korintiërs 6, 14 tot en met 17, dat er moet een scheiding komen. É de lo que entre injustiça e justiça, ou vice-versa. Dus tussen onrecht of recht. Of Yes. andersom kan ook. Correcto. Dus esse nós também vai awe, Kiko a passa dinge tempo de Samson. Dus dat is wat we gaan kijken. Wat is gebeurd in de tijd van Simson. E qual les na nos posaka awe? En welke lessen kunnen we eruit halen? So claro, Samson a biba tela muri. Dus het is duidelijk dat Simson heeft geleefd tot hij is ook overleden. Pero tem princípio na dinge capítulo aqui que ta aplica para nós awe de 2025. Maar er zijn principes in deze hoofdstuk die tellen ook voor ons de dag van vandaag. Ok, versículo 1 de Bisa, ding Westranges 3. In Richteren hoofdstuk 13, 1 kunnen we in onze eigen Bijbel lezen. Awor e yunan de Israel Westranges 3, vers 1. No, is answer. Richteren 13, 1. Ja. E de Bisa, awor e yunan de Israel a volver a si maldad den vista de Senhor. Assim que o Senhor a entreganan den man de Filisteu pa quanto 40 anos. Ok. Dus kiko te motivo de Conawardo entregar de man de Filisteu. Wat was de reden dat ze hun werden in de hand der Filistijnen gegeven? De Bijbeltekst is klaar pa motivo de kiko maldad de de vista de Senhor. De Bijbeltekst zegt het duidelijk, kom door hun kwaad. Was kwaad in de ogen der Heren. En toen is het pa 40 anos. Não En ze zegt dat het ging door 40 jaar. E nós agora bekrijgen wat tempo de Moisés também de mesmo coisa. Als we gaan terug in de tijd van Mozes was hetzelfde. O pueblo também está em esclavitud. Dat het volk van Israël ook in slavernij waren. De man de Egyptiërs. In de handen van de Egyptenaren. E também Moisés moest erbij 40 anos in deserto. En dat Mozes moest ook 40 jaar in de woestijn gaan. Bim para liberar 40 anos in deserto trove. En om het volk van Israël te bevrijden ook 40 jaar in de woestijn. Dus 40 anos representa generación. Dus 40 jaar betekent een generatie. Dus Dios, lo que Dios quiere hacer está limpia generación. Y una generación limpia, no como sirviele. En wat God wil is de generatie schoonmaken. Dat deze helemaal schoongemaakt wordt. Dat ze kunnen hem eren en dienen. Oké. Dus Kiko Dios prepara a vos para liberar el pueblo aquí. Dus wat heeft God voorbereid om deze volk te bevrijden? Laten we versen 2 tot en met 5 lezen van Richteren 13. Dus het is dat we een homem de Zora, die familie die Danita nang, utava da llama Manoa, y su esposa estaba da, escucha buena palabra, estéril y no ahanha yo. Então o ángel do Senhor apareceu na emoeia e disse: mira aqui, vou estéril e não há eu, mas logo concebi e dou na luz no meu amor. Pensei então tu que dou, para não kiko, bebe vinha, nem bebe bebida sterke, nem come nada impuro, para sombra, mira logo concebi e dou na luz no meu amor. E na barra, lo não passa de sua cabeça. Para sombra é muito, lo tá nazareno, ok? Para Deus, for de barriga de sua mama, ok?
e elo começa liberar Israel voor die man die é filisteu. Ok. Dus kiko Dios la ganância para Israel. Wat heeft God laten geboren voor Israël? Libertador. Een bevrijder. Que bem liberando voor die opressor, de caso que filisteu não. Dat hij zal hun bevrijden van de Filisteeën in dit geval. Ok, quem é assim nos corda riba de or nos tem de palavra na aqui. Aan wie laat hij ons denken als we deze woorden horen? Pareja que estava tá no por aí, Ja, degene die geen kind kon krijgen. pero toch Deus é angel de aparecer na dia e te doen mensagem que lo you. Maar toch komt die engel en geeft de boodschap door dat ze toch een kind zal krijgen of baren. E depois het biselo que tem aqui, botin de come de tal forma para eu aqui querer com força. En dan vertel aan die persoon ook dat ze moet op een bepaalde manier, op bepaalde eten nemen, zodat het kind goed kan groeien. Quem não se corre, baje? Aan wie denken we dan als we dit verhaal horen? Oké, nou, Samson weer de Dit is Elisabeth en Zacharias. Elisabeth en Zacharias. Oké, quem na Aya? Wie hebben ze gekregen? Juist. Juan Bautista. Ja, Johannes de Doper hebben ze gekregen. Que man, wat mira in mesum kos, karabo nanta pokon poranya you, nanta die daad kaba. Dus we zien hetzelfde patroon. Hun konden ook geen kinderen krijgen. Juist, pero toch angel aparecen nang i doen een mensage ku loyanya you toch. En toch is de engel gekomen en hun de boodschap gegeven dat ze toch een kind zouden krijgen. Turdos stava de Joamber de caso En de twee gevalen waren allebei jongens. Turdos stava de primogenito. Allebei waren eerst geboren. Correcto. En finalmente Turdos had een tarefa speciaal. En allebei hadden een belangrijke, niet belangrijke boodschap, taak. Ja. Taak, ja, juist. Que me eure finalmente, no se mire en Juan 17, Juan capítulo 1 versículo 7 y versículo 17, vos poder ser tranquilo na casa. En Johannes hoofdstuk 1. Sí. Nee, dat is Lucas. Sí, ja, Lucas 1, 7 en 11 tot 17 kunnen jullie dat verder thuis lezen. Oké, dus het is similar eure in nascimento de Samson, de caso que também Juan Bautista. Dus is het bijna hetzelfde in het geval van Simson. Dus het verhaal van Johan de Doper en Simson zijn vergelijkbaar. Juist. Agora, dus den tour dos casos, não tá bom? Den tour dos casos Deus aduna em mama dieta speciaal. Dus in alle twee gevallen, God heeft aan de moeders een speciale boodschap gegeven. Oké, dus de andere palavra, angel de bisa Elisabeth of de caso que mama die Samson. Dus in alle twee gevallen zegt God tegen Elisabeth en in dit geval tegen de moeder van Simson. Dus en no por doen kikuta sino en no te kwalifica para liberar Israël. Dat hun kinderen geen zomaar dingen moeten geven, anders zal hun niet kunnen kwalificeren als de bevrijders van Israël. Correcto, entonces tampoco si Juan come kikuta en no por preparar caminho para el Señor. Zoals als Johannes dingen zou eten die niet waren beschrijven zoals God had gezegd, dan zou hij niet de weg voorbereiden. Oké, dus de outra palavra wat mira que é reforma pro salu, tava da cana junto que mensaje de liberación. Dus we zien dat de reform qua gezondheidsreform loopt samen met de bevrijdiging. Correcto, so si no ainda no te de capacidad mental per recibir instrucción y guianza de Dios. Dus als een persoon niet capabel is om de instructies van God te ontvangen en te doen. Oké, vamos a con cita aquí, riba pantalla.
Laten we een citaat hier op de scherm zien. Aí wag diz e versículo aqui. Mané nos ponotele Juan, teremi Juan. Wesnan diz 3, 4 diz 4. We kunnen Richteren 13, 4 en 14. Ok, camina Dios dune e ordo que tingo come. Waar God de opdracht gaf wat ze moeten eten. Ok, então lá nos que cita que da bin después. Ja, als niet hier op pantalla. Wat je bisa ginana. Jullie kunnen dit allemaal lezen. Correcto. Dus, het bisa e princípio nan di salu a guardo na pa preparar um pueblo para a venida de Jesus. Het bisa mi aguardo mostrar que e reforma pro saluta branch eigenlijk die e obra grande die qual tengo fet e pueblo para a segunda venida de Deus. So eta bisa eta sina cerca eta conectar com o mensagem de três ângulos, mescosco e man tá pegar com a curva. Ok? Dus eta bisa na parte verde. But the Lord will not come, dus Deus will not bring para castigar a transgressão de mandamento, sem prometer manda mensagem de despertamento. Ok? So, kita moeten nos ginang. Wat laten hierboven zien. O segundo nós está preparar para Jesus sua pronto venida. Terwijl wij ons voorbereiden voor Jezus' wederkomst. Tanto nós começamos a nos preparar, nós temos que ir também a mensagem de reforma para a saúde. Zoals wij en degene die wij aan het helpen zijn aan het voorbereiden. Wij moeten hun brengen naar de boodschap van Jezus. Wacht, engano. Bijbel diz nos ding Revelación 2:9. In Openbaring 12:9. We moeten de mensen brengen naar de gezondheidsreform volgens Jezus. Sim. Então, ora ding Revelación 2:9, dat diz que o diabo ganha intermundo. In Openbaring 12:9 wordt gezegd dat Satan zal de hele wereld voorliegen. E em Revelación 3, ele diz que ele ganha por meio de milagre. En in Openbaring 13, Satan zal de mensen voorliegen door wonderen te verrichten. Sim, e de Mateus 24, ele diz que hasta eleginam por worden ganhar se possível. In Matthäus 24 wordt gezegd dat zelf de gekozen zullen zelf voorliegen worden door Satan. Sim. Dus de outra palavra, em mente, nos mente na meseta, las bisa, bright pa capta lo que está de Dios y lo que no está de Dios. Met andere woorden, onze hersenen, onze gedachten moeten op een manier zijn dat wij kunnen kijken of aannemen wat van God is en wat niet van God is. Correcto. Kunnen we verschil zien. Correcto. Pues di com engano também te sina cerca de verdade, o casi we não pode distinguir. Omdat wat de leugen zo dichter bij de waarheid is dat je kan bijna het zelf niet zien. De pessoas mente não, necessita limpi para capta of melhor para escuta e voz do Espírito Santo. Daarom onze gedachten, onze hersenen moeten schoon zijn, zodat wij het stem van God kunnen luisteren. Juist, we zijn niet por nada, meu irmão, maar inimigo de zorro, pating, turcos, para em nos mente. Daarom is niet voor niks dat de duivel heeft van alles om onze gedachten, onze hersenen kapot te maken eigenlijk. Dus als je saco e por, laat ons por stroba nos mente, die pensa klaar. Omdat hij weet, als hij kan onze gedachtenis of onze hersenen storen om goed te kunnen nadenken, Nós não podemos escutar a voz do Espírito Santo. dan kunnen we niet luisteren naar het stem van de Heilige Geest. Você deve saber in Isaías 30, versículo 29. Omdat hij zegt in Jesaja 30, vers 29, Sorry, vers 21. vers 21, sorry. Ele diz: Boreia lo tende palavra atrás de você bisa. E saque te caminho da cana dengue, que ora vou subir na mandrete of na marobes. Dus, boreia lo tende palavra atrás de você bisa.
Dan kunnen we lezen in Ja. Jesaja 30, 21. 21. Sim. Dus Senhor, e bom me está capaz para escutar e voz do Senhor. Je moet de capaciteit hebben om de stem van de Heer te luisteren. Você je mente nang me está limpi. Daarom moeten de hersenen moeten schoon zijn. En dat is wat we in Lucas, bang kom in Lucas 4. Laten we gaan in Lucas 4. Dus ook 4 wat hij prome of me ovisa. Si mi po wak un rato, la mi wak. No. Bang Mateo 4. 4 wat hij prome tentação de Jesus. Laten we naar Matthäus 4 gaan en laten we kijken Vers wat 3. was de eerste beproeving van Jezus. Vamos tinana, Mateo 4, versículo 3, 4 wat hij prome tentação que o inimigo a vincune de Jesus. Wat was de eerste beproeving van Jezus? Mateo 4, versículo 3. Matthäus 4, vers 3. Ha. Sim, atendele. Juist, comida. Die kon Romanen te Wat keren. was het? Dat was eten. Dat Oké. was de eerste beproeving. Die kon Romanen te keren que Jesus mesra of esse estava te promet tentação de Jesus. Waarom denken jullie broer en zuster dat het was de eerste beproeving voor Jezus? Ja. Ja. Oké, wat Oké. zuster heeft gezegd. Jezus had 40 dagen niet gegeten. Hij had gevast. En toen kwam Satan precies op dat moment dat hij honger had. En dat is precies ook met ons. Volgens wat zuster zei, dat de maag is opvoeding van de hersenen. En volgens de medicijnen, Ja. medische wereld, de maag voert de hersenen. Okay. Nasi Ja. da bom. Pero die kon Jesus mesra passa dingen se promet. De vraag is, maar waarom moest Jezus eerst door die beproeving doorgaan? Ja. Ja. Ja, oké. De Oké. zuster zegt dat zo werd ook Eva door die beproeving gegaan. En zo is Adam ook gevallen. Dus als wij de appetiet of de eten, de verlangen naar eten kunnen doorstaan, dan kunnen we alles doorstaan. Susto. Ja, dat Oké. de mensen, wat er gaat eerst is eten. Appetit, Ah, juist. de appetiet, Stoom. Ah, Ja. sí. Agora, dus de outra palavra, Jesus me será vence caminha Adam a falha. Dus met andere woorden, Jezus moest overwinnen waar Adam was gevallen. Dus Jesus estava é segundo Adam, Jezus was de tweede Adam. e me será pick up caminha e prome Adam a cai. Hij moest alles weer laten opstaan waar Adam was gevallen. So agora bom se para diabo se e pora vence Adam, dinge punto aí, de imperfeição, e por vence tu rende. Dus voor de duivel, als hij kon Adam in zijn perfectie laten vallen, dan kon hij allemaal laten vallen. Ok, wako. Laten we even kijken. Ito bisa sini aqui. Cristo estava a sa, maneira se mirar para pantalla, Cristo estava a sa para de tal maneira e porting sucesso para riba e plan de redenção. Para dilante e mestre começar e obra de redenção de gente, caminha e ruína a começar. Adam a cair ribe ponto de apetite.
Mas mirele? Hebben jullie het gezien op het scherm? Dus inanang itinko pick up kwe batuta sige kune. Dus daar moest Jezus alles oppikken om verder te gaan. Juist. En tudo bisa ginang e prometes tava daribe mes punto caminda Adama faia. De eerste beproeving was dezelfde punt waar Adam was gevallen. Dus estava da dori tentação com ela adressa e tentação de apetite. O Satanás a vence parte grande de humanidade, e raça humana com ele. Dus ja, oké. Ja. Daar hebben we Dus, dat en gezien. his succes had made him feel, dus het succes de Jesus als je le sinti, que controle que dat ding riba e planeta cair aqui, tava da denso man, dus die avela sinti que esse mi vence tu rende dinge ponto aqui. Pero Cristo, but in Christ, dus den Cristo, ela é o único que estava capaz de resistir e ela larga o campo de batalha aqui como que a conquistar. Dus ela conquista of ela derrotar inimigo aqui in het campo de batalha aqui. Dus Jezus heeft Satan overwonnen in deze oorlog eigenlijk. Ja. En dit is dus panos mira man stima, el libertador nang verdadeiro. Libertador nang. De echte bevrijders, Of qualquer único tem que preparar o mundo para a segunda venida de Jesus. of wie dan ook, die moeten gaan mensen voorbereiden voor de wederkomst van Jezus. Não por skip e obra de reforma pro saúde. Kan niet de gezondheidsreform overslaan. Bo tinko passa dinge prova e para vencer prome. Je moet door die beproeving doorgaan, zodat je kan als overwinnaar naar buiten komen. Dus avendia nós encontramos mesta de com nós não tem éxito dinge assim over de Deus. Omdat we vragen onszelf de dag van vandaag, waarom hebben we geen succes in het doen van het evangeliseren of het delen van het woord van God? Correto, dus nós que saquene voor die Babilônia, não te verá? Omdat we willen mensen uit Babylon eruit halen, Tresinang para formar parte de Deus seu pueblo. brengen naar de kerk van God, zodat ze ook Deel kunnen zijn. deelnemen aan Ja. in de volk van God. Pero na primeiro lugar, aceitar Cristo como um único Salvador. En in de eerste plaats Jezus aannemen als hun enige redder. Worden justificar, perdonar. Rechtvaardigd door Jezus. E também dentro do processo de santificação. En ook door het proces van heiligdom Ja. naar binnen gaan. Heiligen. Ok. Juist. Ja. Pero Heiligen. a trove-nos não por skip e primeiro passo. Maar, zoals ik het zeg, we kunnen de eerste stap niet overslaan. Qual da Kiko? En welke is die? Nós temos que dominar o apetite. We moeten macht hebben over de appetiet, over ja. Ja. Ja, nós temos que passar. Overheersing hebben over de hongersgevoel, ja. Wak, pessoal, wak, escuta bom. E reforma pro saúde nota toma lugar de mensagem de Etresangel. Het gezondheidsreform neemt geen Plaats van die. plaats in de drie engelen boodschap. Oké, we zomaar in juist, niet over. Oh, niet over, sorry. Juist. Pero een mes het te connectar que mensagem de Etresangel. Maar op hetzelfde moment, hij heeft een connectie met de boodschap van de drie engelen. Dus lo que é mensagem de Etresangel tingo assim dembo e de outro ende. Omdat wat de boodschap van de drie engelen moet doen in ons en ook bij andere mensen, E não probeer possível se você skip e reforma pro saúde. kan niet mogelijk worden als wij overslaan de gezondheidsreform. Hoje em dia, a gente bisa ai, te que coitinho de vergo mi salvação. En soms denk je,
Wat heeft dat te maken met mijn redding? Salvação do den Cristo, então den queira sin come kiko of queira sin bebe kiko. Redding is in Jezus. Het is niet dat ik dit niet eet of dit wel eet. Pero karabong Jesus abing padunos victoria riba pika. Maar laten we herinneren dat Jezus is hier gekomen om ons overwinning te geven over de Zonde, juist. zonde. Pero pa edunabo victoria riba cada pika. Maar om overwinning te geven op elke zonde. Pero e costa umisa na unda dinge mente. Waar beginnen? Waar beginnen de dingen? In onze gedachten. Awosi e mente te débil. Maar als onze gedachten zwak zijn, Kung eta si toma decisão pa Cristo. hoe kan die hoe zeg het, Ja. beslissen nemen voor Jezus? Dus ita kumisa ne reforma pro saúde. Dat begint bij de Dus gezondheidsreform. e prome instrução tava data no dunele bebida nin binha ni bebida sterke. De eerste instructie was, je geeft die kind geen sterke drank. Sorry. Neem geen sterke drank. Ja. E não come nada impuro. En geen onreine dingen eten. Nou, lá me zou não solamente pa ora Juan nanse, Niet alleen als Johannes zou geboren, pero prome que nanse. maar voordat hij zou Dus geboren. die kong lo que mama come, Omdat you também te come. wat de moeder eet, dan eet de baby ook. Lo que you mama bebe, you também te bebe. Wat de moeder drinkt, dan drinkt de baby ook. Que me ore e mama também meestera prática e reforma pro saúde. Dus de moeder moest ook de gezondheidsreform oefenen. Abo voor die onder is datzelfde wing. Voor die onder is datzelfde wing. Van waar komt die zaadcel inderdaad? Voor die hombre toch? Van de man toch? Que me ore e tata e também tem prática. Dus moet de vader ook in praktijk brengen? Mas is datzelfde met die kwaliteit. Omdat de zaadcel moet wel van kwaliteit zijn. Dus de outra palavra, den e cas de família e reforma pro saúde, meester waardoet, laat me zeggen, tenen na cuenta, me praktike. Dus in de hele gezin moet de gezondheidsreform in praktijk gebracht Que worden. men die etata manoa no por avisa ja, pero te you no tami toch. Dus Manoach kon zeggen, het is het kind, maar niet ik. La me seguirán con mi galinha no, so te you te suntami. Dus laat me verder gaan met mijn kip eten, omdat het is niet ik, het is het kind. No, tour 3, 5 vezes. Nee, alle drie moeten het doen. Ok, we zijn met jou si avisa pa lo que te trata a mí y mi cas, nos lo sirve Señor. Daarom heeft Joshua gezegd, wat het betreft mij en mijn gezin, wij zullen God dienen. Ok, wake sequência. Laten we de sequentie zien. Dus Jesus, ora of laat me zeggen, ora Jesus a passa e prueba die appetit, Wanneer Jezus de beproeving van eten heeft bereikt, of onde la vai voorbij, después? waar is hij gegaan? Nou, onde la vai después? Waar is hij naartoe gegaan? Lucas 4, Lucas 4, versículo 18. vers 18. Ela começa a predicar na onda, Waar begon hij te prediken? dinge tempel. In de tempel. Maar en no vai predicar promes sin pasetes de appetit. Dus hij is niet eerst gaan prediken Versículo voordat hij 16. de toets heeft meegemaakt. Juist, den 4:16 wat bisa het arriba un dia de sábado, nós tudo conhece texto. Ela vai den tempel, ela lanta para palesa. We weten in Lucas 4, 16, we Juist. kennen die Bijbeltekst. Hij stond daarop, hij was in de tempel, hij stond daarop. Correct. Então na doen een boekje de Isaías, ela lanta para ela se. Ze hebben hem het boek van Jesaja gegeven en daar begon hij vanuit lezen. Juist. Dus kiko la passa pro me. Wat heeft hij, appetit. wat heeft hij eerst meegemaakt? Over eten, Juist. appetiet. Cabelo aí voor. Pero en mestra passe test. Hij moest, De forma pro salu. Caba e po bij libera ainda. Vale se. hij moest eerst
de test van de gezondheidsreform meemaken. En daarna kon hij naar gaan prediken. Are you back? Chap chap, dos. Di lanti. Gezondheids. Oké, laten we lagay na. Okay. Bom, tanala, lagay na ang dami. Dus de revolution je zult je 4 minuten bij lise. Wat mira kiko ta nos mission. In Openbaring 18:4 kunnen we lezen wat is onze missie. Pa liberar gente, mesmo go Samsung, mistra liberar pueblo. Om mensen te bevrijden. Zoals Simpson heeft gedaan. Juist, en toen was mira kinanang Juan Lucas. Tambe, awaro je na Espírito Santo voor die naunda. Lucas 1:15. Voor die barrica, men foi ding ik kon te começar no después. Hoe is Johannes voorbereid? Vanaf het buik van de moeder. Que men die inamo te mira ko prome que la nanse tepe começa a predicar ko tu reconai. Reforma pro saúde prome. Voordat Johannes werd geboren, Aha. is de gezondheidsreform al begonnen. Ok. Voordat hij geboren was. Juist. Dus nós mira quão importante eta ave mi romano stima ku nós não ko skip ekoi. Hebben jullie gezien hoe belangrijk dat we dit niet kunnen skippen of overslaan? Juist. Que men sitting pueblo ribe mundo que eigenlijk começa te voorbeelden nos. Als er moet een volk hier op deze aarde zijn, om een voorbeeld te geven, dan zijn wij ons. Dus nós tinha Dat zijn mensagem, wij, do. bedoel ik. Nós tinha boekie nang. We hebben de boeken, Nós tinha mensagem. we hebben het boodschap. Pero ta parse timbe ku outro ende na ifo ta praktike mas melhor que nós. Maar het lijkt dat de mensen daar buiten het beter in praktijk brengen dan wij zelf. Dus je zei te doen ons een mensagem. Wat de korre Jesus die si bosse no papia, quem lo papia. En dat geeft ons, Piedra, dus se piedra nanda papiando. en dat geeft ons een boodschap. En dat is, wat heeft Jezus gezegd? Als jullie niet spreken, wie gaat spreken? De stenen zullen spreken. Ante eure e nos te mira di con Jesus bisa que prostituta nang e ladrona lo drenta prome ku nos. En daarom zullen we zien waarom Jezus heeft gezegd dat de prostitueeën en de dieven zullen als eerste binnengaan in de hemel. Que menos tincos di confessar no Senhor alwe. Dus vandaag hebben we wat te opbiechten bij de Heer. Nós temos de conversar com o Senhor, perdonar-nos de descuidar e obra de reforma para o saúde que vai dar nós aqui. We moeten bij de Heer opbiechten en zeggen, vragen voor vergiffenis dat wij het boodschap van de gezondheidsreform hebben nagelaten. Wacht, wat de ponderen mes cultuur e força que Samson dat ding. Je vraagt jezelf met alle kracht dat Simpson had, Toch ainda e não livre e pueblo for de Filisteu. toch heeft hij het volk van Israël niet kunnen bevrijden van de Filisteeën. Cultura mensagem que nós temos como adventistas dia. Alle boodschappen die wij tegenwoordig hebben als Adventisten, Nós não podemos liberar gente voor die Babilônia 13 aqui não. we kunnen mensen niet uit Babylonië bevrijden om hier naartoe te Segundo brengen. tempo daarbij, nós sabemos amigo de Babilônia. De tijd gaat voorbij en wij worden vrienden met Babylonië. Pensando que assim nós lo ganhamos não. Denken dat we op die manier kunnen we hun winnen. Nós queremos turcos para skip e obra e primeiro passo. Wij doen van alles om de eerste stap over te slaan. Wanneer Pablo visa kende na ng barika aan Dios. Zoals Paulus zei, dat hun buik is hun God. Waar de visa ding e boekje aqui, The Southern Watchman. Laten we kijken wat wordt gezegd in dit boek. E visa the work of John e obra de Juan Bautista e obra de Snango de Viva de último dia na aqui, da bai di lante de espírito e poder de Elias, palanta, pa spierta e gente nang for di nang empathy. De core palavra no pavimento. En de visa ar in many itading hopi maniera e mescos. E de visa obra his work is assim. Su obra ta tipo de obra com mester guarda-se ding e era aqui. E de visa Cristo lobini of Cristo lobin pa di dos via pa husga e mundo aqui de justiça. E men kiko e obra com nós tinguasi ta obra similar. Wat is de
werk dat wij moeten doen. Hetzelfde werk. Ok, Volgens wat op de Zie. scherm staat. anto kong gwanga kumisa, Hoe is Johannes begonnen? kon suma yona mestre educeren in je prome, Hoe moesten de ouders van hem opleiden? en op een bula bij als je zo overzien passen e prome fase prome. Hij kon niet zijn werk gaan doen voordat hij de eerste stap ging La doen. mi guardo un rato kina. Ora wak nos te bibando dingen over final ku Dios te ser gracia. Oké, ik wil even hier stilstaan. Wij leven nu in de laatste tijd. In de laatste tijd, de werk die moet Aha. gedaan worden. Ok, dus de otra palabra si nos wak onde Jesus está actualmente de lugar dingen santuario. Als we met andere woorden zien waar Jezus staat op dit moment in de heiligdom. Ta dingen lugar santíssimo. Hij staat in de heilige der heiligen. Wak carne tava de waarde ofrecer bij altaar na onda. Vlees werd op de altaar opgeofferd waar? Na in qua parte de santuario. In welke deel van de heiligdom werd het vlees geofferd? Ding vooraan, oké, In ding de, in de Dingen- eerste, in de Juist. voorgang. ding cura, ding atrio, Ja, in de voorgang. pa perdón di pica, Om vergiffenis van de zonden. pero oké, Jesus vincava, Maar nu Jezus is gekomen, tela muri, tela resuscita, tela bij sindra mandreci di tata. tot hij is gestorven, hij is opgestaan, hij zit nu aan de rechterkant van zijn vader. Jesus no tiene altar más. Dus Jezus is niet bij de offeraltaar, In camine carne te worden ofrecer. waar de vlees werd geofferd. Pero este de lugar santíssimo. Maar hij is wel in de plek van de heilige der heiligen, Camina in manata. waar de manna staat, E bara de Aaron. waar de staf van E 10 Aaron is, mandamento lang. de 10 geboden. Dus camina etai, no Wa- tinge koi. Waar hij staat, is zulke dingen er niet. Dus inang de 100% reforma pro salu, ding e lugar santíssimo. Daar is 100% gezondheidsreform in de heiligdom. Awan lubida, prome mi tempo termina. Voordat onze tijd voorbij gaat. Na en bisa sagi, Dios te sungo de ayuda nos vence, en qualquer cosa. Ik wil jullie wat zeggen. God is degene die ons gaat bijstaan om te kunnen elke ding te overwinnen. Paso en no te fácil, verdad. Omdat het is inderdaad niet makkelijk. Appetit, no tengo es fácil. Appetiet of de honger is niet makkelijk. Juist, en no te fácil. Het is niet makkelijk. En no te... no psycho, pero no está... Toch, last to be. We weten het wel, maar echt, het is lastig. Eetlust. Eetlust, ja. Juist. Dankjewel. Pero esa que sí me visa, en Judas versículo 24. En Judas, vers 24. So, waque de visa. Awarna es un cuta poderoso para guardar boso de trompeca y hace boso para sin culpa de presencia de su gloria con gran alegría na el único Dios, no Salvador, por medio de Jesucristo, no Señor, sea gloria, majestad, dominio y autoridad, prometo tu tiempo y ahora y para siempre. Amén. Dat Dus. vinden we in Judas 24. Juist. E 25. En toen de en visa nos, 25. o Dios te sungo te beasi nos para. Dus volgens Judas, God is degene die ons gaat staan, Juist. laten staan. Dus, a pesar que porta lucha, Ondanks dat het een grote strijd is, para nos tour, voor ons allemaal, para mí también, voor mij ook. pero nos tiene que recordar que Dios por duna nos força base nos que para vencer. Maar we moeten wel altijd herinneren dat God geeft ons de kracht om te kunnen overwinnen. So, cara, Als wij het willen. Hè? sí, so cara bom, wak. Este sungo te vai donar poder, Omdat herinneren dat Hij is degene die ons de kracht gaat geven. pero este puntravo si boque. Maar Hij vraagt of je het wil. Ok, pues e tinha força gava. Hij heeft de kracht al. Esta clapa do nave gava. Hij is er klaar om aan jou te Ele geven. pergunta tá, bom mês que coi?
Maar de vraag is, wil jij het zelf? Dobi be, contesta da, Senhor, ainda não. Omdat meestal het antwoord is, heren, nog steeds niet. Sim, me saque de bongo tu ko, pero want Ik weet dat het goed is, maar even wachten, even wachten. Laat me kan dar um par de krentenbollen, ook in kermis. Laat me dar um par de oliebollen proberen. Hij zegt, laat me eerst een paar krentenbollen even eten. Ah, com suco blanco, rivaje. Ja, een beetje witte suiker erop. Laat me dar meneer dos saco, mas senhor, esse dos saco niet de laatste. Nog 2 zakken krentenbol, heren. Nog 2 zakken. Zit er nog, hè? Hinde. Dat zijn wij, mensen, hè? Pero te bisa, John oliebol. Oliebol, jen zeta. Ja, die zuster zegt krentenbol is niet slecht. De oliebollen, die zit vol vet. Eu acho que depois é slecht of não, pero ook eens we de oliebol, We dat praten, bola de zeta. ja, de oliebol zit helemaal onder de olie. Ja, we Ja. zeggen ja, maar oliebol. Ja, oliebol. Olie zeta. Oké, waar de visa genang? John separate himself, dus Juan a separação mesmo voor die amigo nang, e também voor die vida lujoso. Ito bisa é simplicidade de seu vestimento. A mim diz wantura em tempo vai, pero hasta reforma absoluta, hasta de nos vestimento também. Gezondheidsreform heeft ook te maken met onze manier van kleden. Ok, você também tem de ver, depende que você veste, tem de ver com a saúde. Dat heeft ook te maken met de manier van kleden, omdat dat heeft ook te maken met je gezondheid. Dus Juan dat tipo de tela dat veste. Dus Johannes had een soort stof die hij ermee kleedde. Oké, dus het hebben dat die eigenlijk daarmee kabei die kameel meneer de wisse ginang. Ja, volgens de Bijbel was het stof gemaakt van kamelenharen. Pero de wisse ginang tava dat estava repreensão para extravagância ku priester nang judeu tava de beeste. Eigenlijk, het was... Rebuke. Een berisping. Ja. Een berisping tegen de kleding van de fariseeën. Juist, e também o pueblo em general. En ook voor het hele volk. Su dieta, ok, puramente vegetal, ok, maneira de você e também loctos com tipo de bonche, e também lá wild honey, dus honing também, de monde lá onde me assim, tava repreensão para a indulgência de apetito e também glotoneria também, o turca minda tava a prevalecer. Então bisa gran tópico aqui de reforma mister wordo agita e mente de público mister wordo aroused, stir temendi bisa ko ina pavimento dus e mister wordo a mister lantende foi sonho de área aí. Então bisa temperança de turcos mister ta conectar com o mensagem para bira e hende nang of giba nang na Dios e kita nang for di ng idolatria, ng golosidad e também ng extravagância de investimento e outra coisa. Loteria. Yes. E ito sige bisa, self-denial, aqui na ng humility, dus, sim, dus, eningamento de ami, humildade e temperança te requerir de justo, quem de Deus especialmente te guia e bendicionar, da essa que me se guardo apresentar na pueblo e de contraste na extravagância e coisa que destruir saúde e hábito ng e também esnango da viva de tempo aqui de generar. Deus a mostra que reforma pro saúde da sina acerca conectar com o mensagem de três ângulos, mas coisa que curva, mas coisa que man tana e curva. Kaya nós mira manos estima não visa Juan eigenlijk apresentar den su mensaje e reforma pro saúde. Zoals we zien, wat we hebben daarnet gelezen, we zien dat Johannes heeft
de gezondheidsreform gepresenteerd in zijn boodschappen. So mire koi. Hebben jullie dat gezien? Ons te kere goed no so awe como ventisa te presentar koi. En dan denken we dat wij alleen als Adventisten dat wij dat presenteren of brengt. So korabong, Juan me está preparando para e prome venida e den meeste in reforma pro salud. Dus laten we goed denken. Johannes moest de mensen voorbereiden voor de eerste komst van Jezus. En inderdaad moest hij ook de gezondheidsreform ook Da doorgeven. mes un cos, mas não se cabile se voi, da conta para nós den segunda venida, que nós está esperando. En op dezelfde manier, zoals we hebben daarnet gelezen, tel ook voor ons voor de tweede wederkomst van Jezus. Juist. Dus, we zeggen, moeten ons aan met de skip een paar te kinaan. Dus, het moeten ons beginnen bij Om terug te komen. we zijn ons voor comprender die kon Samsung, su mama, su tata, meester prepara Samsung, die e forma prome que por liberar Israël. En daarom begrijpen we waarom de ouders van Simson moesten op die manier handelen en doen om Simson te voorbereiden voor de bevrijding van het volk. Juist. Para sombra, Israël deve desobedecer a Deus. Hasta dingen parte aqui die reforma pro salud e sobre Omdat outra coisa. het volk van Israël hadden ook in dit gedeelte God ongehoorzaam. Oké. Dus euro maar nu is het meer aqui na nang. Zoals Waar? we zien. Kiko ahiba Israël, zie. Zie, Kiko ahiba Israël eigenlijk. Zie. Será sin maldad en vista de Dios? Antonio, está cambiando, pero ok. Next slide para mí. De quieren estoy bij rond af, mirando el tiempo. Oké, we moeten even gaan Te pega, afronden, minsa. gezien de tijd. Mire pa yo, mire next. Siguiente slide van ons wa Kiko ita. Dan denk ik de bezig né? Dus agora miro manos ja, logicamente o mensaje nós lo tenho que continuar também outro vez. Dus Dus mijn- para dos. Dus mijn Oké. geliefde broeder en zuster, we moeten deze boodschap Zo blijven pardoos. vertellen, doorgeven. Ja, nós temos bem coisa para dos também de como nós temos hoop como de cover. Dus we moeten deel 2 ook gaan doen, omdat we hebben heel veel wat te vertellen. Yes. Que me agora nós temos aqui não tanto tempo e coisa não está cambiando, me dele se fé aqui não. Dus door ko de Israël inteiro, dus door die apostasia, een handje of een apostasia grande de pueblo de Israël, Omdat er een grote apostasie was in het volk van God, Deus permitinang wordo, não me caibou de na inimigo. heeft God gepermitteerd om hun te laten vallen onder de handen van hun vijanden. Ja, is oude mensen gos. Vandaag is hetzelfde. Dus ik bakere Deus a cambia, Denken jullie dat God is veranderd? omdat Deus tem mesmo Deus ave ayer e para toda eternidade. Is God niet hetzelfde van gisteren, vandaag en voor morgen en voor de eeuwigheid? Tem mesmo Deus nos sirve, então verá over la cambia kan die caminda. We Ja. aanbidden dezelfde God, of is die veranderd? Que me ave si eta abseta turcos, pero tempo ja zien dat tu matukos. Dus vandaag accepteert God alles en in die tijd accepteerde hij niets. Dus ave de mesmo como irmãos estimate, coita passando conosco ave como pueblo. Vandaag is hetzelfde. En dat is wat vandaag in onze volk gebeurt. Wat in die tijd gebeurde. Oké, dus het is zeker bezig aan adorador não fiel a continuar para adorar Deus e para exclamar eigenlijk naar je para liberação de Israël. Dus de ware aanbidders die gingen die gingen smeken voor de bevrijding van het volk. Oké, dus jammer que não consigo dingen parte pero está conectado com Ezequiel 9 também versículo 13 en adelante. Jammer dat we kunnen niet verder met deze stukje, maar het heeft een connectie met Ezekiel hoofdstuk 9 vers 3. Sim. Dus in naam van de miro vamos te maken sempre bij ding tour en multitude de apostasie dat in de Israël. Zoals we zien in alle tijden van volk van Israël in de apostasie.
toch Dios tem remanente fiel e denku tava da adore. Er was toch een kleine groep die trouw was aan God. Ato nang tava da exclama na Dios pature konongo da tumaloga. En hun waren degene die smeken voor alle dingen die plaatsnemen in het volk. E pa causa di esnang e grupito En door die kleine groep Dios alaga uno nanse idea caso que Samson. heeft God iemand laten geboren in die groep en dat was Simson. Sì, dus se da nos scora tamberiba e tempo di Lot con Abraham. Ora co Dios bisele che te vai destruir Sodoma e Gomorra. Dat laat ons denken ook aan Lot en Abraham. Toen God tegen Abraham heeft gezegd dat ze zou Sodoma en Gomorra verwoesten. Juist. En toen Dios encontrou, ok, se tem tanto, Abraham disse, de como te vai destruir. Se tem tanto, logo spare lugar. Dios bisele, ok, no tem. Abraham vroeg aan God, waarom gaat het, die steden verwoesten? En als het bepaalde mensen waren, zou je dat toch de steden besparen? Pero não estava de ti. Maar er waren niet. Dus assim dat Dios mestra destruir Sodoma e Gomorra. En op die manier moest God toch Sodoma en Gomorra vernietigen. Ok, van rond af die forma aqui. Laten we op deze manier afronden. Dios e orelans que Lucas 1:17. Laten we Lucas 1:17 pakken. Toen ons mira kiko ten ons amada ave. Zodat we vandaag kunnen zien wat is onze roeping Como vandaag. pueblo de Dios. Het volk van God. Ito bisa ita es un bai delante de Dios de espírito e poder de Elias para restaurar coração de etata na eyunan e desobedecido na atitude de justo para assim formar pueblo bom preparado para Senhor. Ave, mi hermano estimado. Vandaag, mijn geliefde broers en zusters. Nos que ayuda forma pueblo bom preparado para Senhor. Willen we een goede groep vormen die goed voorbereid is voor de Heer? Para nos no por worden bom preparado, sino skip e promessa. Luister goed, we kunnen niet goed voorbereid zijn als wij de eerste stap overslaan. E nós lo desejar para tal menos o último stap. É para colme te promet. We zouden willen dat het zou de laatste stap zijn, maar nee, het is helaas de eerste stap. Eu sabe que é problema para nós tudo. Ik weet dat dit een groot probleem is voor ons allemaal. Ja, nós mesmo tá gewoon sincero, é nós tudo su struggle. We moeten eerlijk zijn, het is een grote strijd voor ons allemaal. Pero Dios te dice nang mi que comienza go. Maar God zal beginnen met ons. Hij zal ons helpen. Domina ekoi, nos pa domina tu sobre cos. Als we dat kunnen beheersen, dan kunnen we alles beheersen. E nan Dios que comienza. Daar gaat God beginnen. É pergunta de Senhor, tá? A mim tá ready, bota ready. Het vraag van God is, ik ben klaar. Ben je klaar? A mim tá clapa do nave graça para vencer. Ik ben klaar om je de gratie te geven voor de overwinning. Porque Wil je? porque liberar o pueblo que está em Babilônia, de verdade. Wil je het volk bevrijden van de Babylonische? Estima alma de verdade. Hou je echt van de zielen? Of melhor dizendo, estima bomes alma de verdade. Beter gezegd, hou je echt van de zielen? Dunami bo. Van je eigen ziel? Geef me Yeah. je ziel. Nam een chance controlar o apetite. Geef me een kans om jouw eetlust te controleren. Nam een chance de bocache cozinha para enwaki ding. Geef me een kans om in je keukenkast te gaan om te kijken wat je hebt. Nam idrende bo fichidel van mitam me wak do na een paritip. Geef me de kans om in je koelkast te gaan en jou een paar tips te geven. Senhor te pundra. Dat is wat God wil ons laten zien. Laten we bidden. Vamos reza. Dada de amor. Vader in de hemel. A você, Senhor, que te aqui não mestre waro cobrir ave. U weet dat we tot hier kunnen we even bespreken. E pensei, Senhor Deus, que lo qual que wordo bisa, Senhor, e le sa demo palavra, mestre suficiente para nos beitrar e baje.
Wat we hebben in uw woord besproken is genoeg om erover te gaan werken. Senhor, não está sincero e não está fácil para nós, Senhor. Vader, we zijn eerlijk en u spreekt tegen ons. Hope nos que é verdade, pero está dominar-nos toch al final. We weten het waarheid, maar toch worden we overheerser. Pero Senhor, nós lezen de uma palavra de Judas 24 e 25. We hebben in uw woord gelezen in Judas 24, 25. Que ava tem todo poder para nos para. Dat u heeft de kracht en macht om ons te laten stoppen. Dus nós para ava que problema não está na ava, sino na nós mesmos. Zien wij vandaag dat het probleem zit niet in u, maar in ons. Pero Senhor, ajuda-nos hasta de nos decisão que nós temos que tomar. Daarom vragen we om ons te helpen zelf in de beslissingen die we moeten nemen. Isso nós está débil, Senhor. Omdat we zijn zwak, Sem força. zonder macht, zonder kracht. Pero é natureza que te cansa, não, Senhor. Deze natuurlijke leven die we hebben mag ons moe. Pero Senhor, ajuda-nos toch que nós porta vencedora. Maar help ons toch zodat wij overwinnaars mogen zijn. Nós agradecemos, Senhor, com a ave para a invitação. We danken u voor uw uitnodiging vandaag. O ave, Senhor, nós temos oportunidade nova para começar com. We hebben een nieuwe gelegenheid om opnieuw te beginnen met u. Yes, cada vez, Senhor, que nós que comer algo, beber algo não está agradável, dat nos corte het thema jou. Als we elke keer iets gaan eten dat niet in uw ogen goed zijn, helpen om ons deze thema te herinneren. Essa que nós te pedi, Tata, em nome de Cristo Jesus. Dit vragen we in de naam van onze lieve Jezus. Amen. Amen. Yes. Okay. Nos está agradecido, Bruder Stephen, por su bonita mensaje que él nos. Nos também canta nos dos últimos canticanos. Nos pedi para tu gente lá para, nos também canta 348 Iglesia Su Fundación. 348 Iglesia Su Fundación. Porque queda na altura de toda a profecia na que está passando atualmente, aqui vamos estar.